Ik dacht, nou, gewoon lekker staat terug in. Ik hier net toen uit dat het echt wat te maatje niet. Ik dacht, ik sla gewoon terug en we winnen. En ja, dat is wel mooi. De maten van Jesse kwam juist er net in spul voor. Hij sloeg de ene naar de andere zitbal en had eens alleen de hele wedstrijd won. Jesse zijn geheim is simpel. Gewoon niks te doen hebben, bijvoorbeeld een baltje pakken en terugslaan gaan. En bijvoorbeeld met hun even opbellen. Nou, we hebben geen zin op te keertsen, dan geven we een keertsen. En dan hier ik op squallen. Misschien matten de maten van Jesse maar net zo vaak maar om te oefenen. Zo horen terug Jesse zijn talent haast net in actie te komen. Ja, ik moest nog 2 keer wat doen, dan moest ik de bal keren, want nu heb ik bal weer omslaan. Dus ik mocht er weer op slaan. Ja, op een gegeven moment werd het een beetje hier te horen. De 3 mannen staan nu in de finale van het Frieske squalkeertsen in Iljout. Coach Stolsma bleef beskieren hoe de topprestatie van zijn parcours. Ze maken het zelf dan, alleen jouw peerlijke onderwijzingen. En als ze dat goed uitvoeren, dan maken ze het zelf dan. En zoals ik het zei, het is bij hen belangrijk dat je heel positief bent. En dat je rustig blijft en dat zij de plezier in hebben. En dan komen de prestaties vanzelf. 25 juni maakt blikken dat Jesse deze bopperslag weer helje kan. Jesse zit er net door in. Gewoon terugkeertsen blijven. En gewoon als naar het Fries kampioenschap met hun. En dan gewoon terugkeertsen blijven.